Kolmelaan is een van de nieuwe opvanglocaties voor de vluchtelingen. Ja, hoe ben je daaronder? Nou, ik denk, er zou horen, het is een crisisnoodopvang, dus beschouw het als een crisis. Het is echt crisis, voor u echt. Wij hebben de hele organisatie op de crisis geënt. En er komen hier 100 mensen en daar ben we klaar voor nu, op dit moment. Ja, hoeveel voorbereiding vreeg het zij iets? Want het moest heel vlug, hè? Ik kreeg man die het eerste bericht wat we in beeld wien. En Tuesday kregen wij een bericht dat is juster dat het trok is. Dus reken maar naar, dan is het eigenlijk oordeel daar. Ja, en waar bepaalt dan dat je hem in beeld bent? Waar komt die vraag bij? Het LOCC, dus het Landelijk Coördinatiecentrum, die zit echt op een kaart te studeren. Hey, waar goed wijzen, waar kunt hinnen. Dat betekent dat zij een advies jouwen en het COA beslist. Ja, dan ben we hier in Kolmelaan. Je leest er nogal wat gevoelige sentimenten als het om vluchtelingen gaat. Hoe ga je hem om? Het gaat om een crisis, dus wij handelen dit als een crisis. En dat is noodopvang voor de vluchtelingen en daar handelen we naar. En oren discussies ging op het moment gewoon net on, want dat vertroebelt de zaak. En het gaat ook net door een AZC, het gaat door een crisisopvang van 2 keer 22 uren. Dan hebben we het van burgemeester Van der Swaan van Jereveen. Dat hij toch wel wat commentaar hier op de afhandeling van het COA. Zullen jullie daar meer bovenop zitten? Nee, nog eens, ik ben heel nuchter hierin. Wij moeten handelen, het is een crisis. Ik moet heel soort mensen hebben om ons heen om dit goed in goede banen te leiden. En dan ga ik net, mag ik het zo zeggen, zeuren over al die kwesties. Want dat zit op dit moment even net niet meer op. En vooral net de vluchtelingen zelfs. Ja, want we moeten er wel rekening mee houden. Deze mensen komen uit een hele zware situatie, hè? Ja, heel verschillend. We hebben nog net eens echt idee wie er al je komen en waar ze wij komen, maar heel globaal komen ze uit Afrika en uit het Midden-Oosten natuurlijk en vooral hoofdzakelijk uit Syrië. Ja, wat wel heel mooi is te zien dat er een heel warm welkom is van de band van de Kazimierskwallen, hè? Ja. Nee, maar überhaupt welkom van Ben en mooie tekeningen, maar ook van steeds maar inwoners die het heel spontaan aanbieden. Wij helpen en dat is al in gang. En sportverenigingen, die willen wat organiseren. En muziek zelf wat organiseren. Nou ja, waarom maar kind net, daar ben ik heel grutsk op dat column dat zo doet. Wat er nog mensen binnen die zich zwaar gaan maken, want die zullen er wezen, wat moet die doen aan? Ik zou net weten wat men op dit moment zwaar gemaakt maakt. We moeten alle jaar acuut helpen. Het is van een paar dagen en dan hoop je dat voor de mensen er echt een oplossing komt.